Ja, ik zei shot. You know, these extended mags are nice and all, but I think my Glock deserves a little more, you know, nutsack. Goeiedag. Oh. 5 minuten. Zullen we oversteken? Yes, gaan we op dag 4. Oh, dan mag ik zeker de kogels vangen. Lul. What? What the fuck? Shot. Oh, shot. Oh, ik heb hem ook nog. Hey, Stanley jongen, wat verdomme. Links verlengde. Woe! Wait, long distance. One tap. Drie, twee, ging beide op mijn bek. Shot. Oh, ja. No fucking way, the range, dude. Zo. Shot. Shot. Ah. Godverdomme. Shot. Ja. Ben je teammate, gast? Pannenkoek. Shot. Jij wel? Oh, jij. What up, dude? Hi.
Shot. Bang. Ah ja. Shot. Zeg. Ja, ik zei shot. Shot. Ja, maar dat is echt vervelend. Shot. Nee, dat is dit. Ja, maar kijk, weet je wat het verschil is? Of ik kan je daar of vanaf close ook kapot schieten, Ja, oké. of ik zeg Ik neem hem shot. wel, maar we moeten hem treden. Shot. Maar we moeten hem treden. Oh joh. Oh, beneden hè? Was er alles oké? Nice shot man. Oh, jezus. Zijn we weer? Nou, Lekker man. daarvoor. 2, 1, go! Let's go! We staan ervoor. En bang. Shot. Schier hè? Nog een biertje? Shot. Oh. Ah, zo. 3, 2, ging bijna op mijn bek. Wat heb je dit? Ja, maar dat is echt vervelend.